We gaan eerst even over een festival praten. Het Veenhoop Festival. Henk, daar ga jij dus niet naartoe. Ben je er wel eens weg op het Ik ben Veenhoop? er zelf nog nooit geweest. Maar dan mag ik het waar, Ja, jongen. ik weet, ik schaam me, jongen. Het is volgens mij het oudste Maar festival van... ik heb wel een vraagje, want normaal... Ja, dit is Jan trouwens. Jan van de organisatie. Ja. Hoi, leuk dat je er bent. Ja, dank u wel. Hebben jullie nou al bijvoorbeeld de vervanger van normaal voor volgend jaar? Of nog niet aan? Nog niet. Nog niet aangedaan? Nee, nog Nou, niet. Daar zitten ze aan de overkant. Ja, wel bekend. Ja? Ja, Ik ken ze wel goed. Vals is voor mijn orententfeesten, maar smiddag was oké. op een Veen op West. Dus Ja. ja. Nee, maar waar weet. Volgende keer kan alles mogelijk. Hè? Ja. Je spreekt een diplomaat en zei jij dat eigenlijk? Ja, dit ja, zei jij ja, dat ja, eigenlijk. Veenhoop Festival, Jan, leuk dat je er bent, jongen. Want na je weekend is het West Savier. Je bent wel eens letter in het Ierwest, hè? Dat is relatief betiet. Ja, dat klopt. Maar ja, wij zitten altijd met de bouwvak. Hè? Dat is dat de bouwvak begint, dat weekend dan is Veen op een feest. Hè? Traditie. Nou ja, leef het er maar nog aan. Normaal, traditie, stop het ermee. Wist u toevallig hoe vaak normaal bij hem stien had? Ja, nog een 30 keer. 30 keer. Ja. Dus dat is dan een heel skof. Dus, ik heb het begin net meemaken. Nou ja, dat wil ik veel. Hoe vaak was het jongen? Nou, ik kwam maar nog niet jonkje op een Veenhoop, maar dan mocht ik alleen nog zien dat ze uit de auto wij stappen en dan mocht ik net in de tent. Maar Dan moest een bed. ja, dat zie je nog weer op bed, zeg maar. Maar ja, nou is het de laatste keer en dat is wel even wat oors. We moeten nou volgend jaar dus ik wat oors bedenken, maar ja, het is jammer na nog een 30 keer. Het is het einde. Het zei wat over Jembo maar normaal, maar het zei ook wat over de traditie van het Veenhoop Festival. Leef ik best, gewoon het oudste festival van Friesland. Ja, ik denk Nederland wel van mij. Nou, dat zou me net iets volle verbazen. Ja, van mij dat ik nog wel niet van Nederland kent wijzen. Dus, Ja, ouder dan Pinkpop, nevens mij. nou, misschien wel, ja. Mooi man. Nou ja, goed, normaal. Game daar nog wel iets speciaals om in te doen? Of is het gewoon eigenlijk oldschool spelen, het dakmateriaal, het Zwitserlandse de morgen? Ja, nou ja, maar daar wordt wel wat aan dingen dat normaal voor de laatste keer op Veenhoop is, zeg maar. Dus, nou ja, verder gaat het met kaartverkeer weer te goed. Dus, Old fashion feestje. ja, zeg dat wel. Gaat er nog wat verhoren in? Hij moet in een vorm nog verhoren in het Veenhoop Festival. Je merkt een beetje ontvernaaien de laatste jaren. Ja, van zaterdag is normaal naar de vrijdag gaan. En dan hebben we zaterdag wat breder publiek en we loeken. En nou ja, die hebben een goede wijn inslong. En nou ja, we zullen wel. En nou, volgende jaar dan maar weer wat rood bedenken op vrijdag. Dus, Ja, maar mijn vergadering. Dat is geen probleem. Even zaterdag, breder publiek. Waar komen we er al in? nou ja, de Go Back to Zoo is de grote headliner. En dan de Audio Adams begint de jong. Nou, dan hebben we de Deadline er nog. Die speelt en een Honnekop die sluit de jong weer af. Dat is altijd clear. Ja, dat is altijd klaar. Dat is even een groot feest. Er is wel wat boerenrock en rock, zeg maar. Go Back to the Zoo, is dat wel een beetje die sfeer? Ik vind het wel helemaal Ja, een leuke band, hè? Ja. Daar heb Hoendekop je echt spreekt een hele trekker aan mee, ja. ja, Hoendekop spreekt voor zichzelf. Ja, leuk ook. Audio Adam vind ik zelf persoonlijk echt Maar een hele leuke Hoendekop is band. ook wel inderdaad een band om zo'n festival af te sluiten. Ja, Die weet ja. het nog even het laatste moment de kracht van de mensen eruit te putten. Zo dat ze naar energie hebben, dan kunnen ze dan even zwetten. Ja. Vrijdag normaal, zaterdag, nou, het programma was al even neemst. En voor de mensen die het dan nog vol horen kennen, wat hem snijden. Ja, Snijden hebben we een heel breed programma. We beginnen met 3 uren. En dat had Mikjes, ja, midjes 3 uren. Dus matinee dus. de matinee, ja, en dan van 4 euro, zeg maar, dan kun je tot jongs laat muziek gaan. Maar ja, dan hebben we een heel breed, dan hebben we, nou, Jelle B. komt, Volkert Hans Stolsma. Hij zegt ook wel mijn. Oh, is dat? Ja, dat is. Ja, en dan Harry Slinger komt nog. En dan Koelewijn, Peter Koelewijn komt ook nog. Dus Mooi lisje, hè? ja, mooi lisje. Dus, En dan ben je nog niet eens klaar, hè? nee, dan hebben we Menjes ook nog, hè. Voor de echte trokgongers. Nou ja, degene die dan echt nog energie had oren, die hebben we Menje nog. Dus, en de Menje dan, ja, daar hebben we John Coffee. Vette band, een van de hutste bands op dit stuit in Nederland. Die is zeer goed aan een wijtimmerd op dit moment. En hij is goed in het nice, hè, maar hij is in vangact, hè, met zijn bierke. Ik heb hem bij een pikje, ik vind hem geniaal. Ja, hij is geniaal, maar nou, dat het op een Veenenblok, dat denk ik haast net. Maar ik denk dat het niet doet, maar we zullen hoe het komt. Dus. Even een verhaal voor mensen die het mist hadden. Het is een wereldberoemd film intussen. Zelfs Amerika liet het zien. Zanger gaat op elke schouders van het publiek zitten. Uit de hoeken van de zaal komt een pot bier. Die vangt die ijskoud op, neemt een slokje, dondert het beeldje voor. Zo weet het, hè? Ja, zo is het. Ja. Net al, ik hoor je op een Veenhoop, dat kan je jongen net spelen. Maar het zal allicht wel proberen werden, denk ik. Ja, ik weet net, maar misschien heeft er wel in zijn. Doet maar net op een Veenhoop, want dan krijgt er verder 1000 biertjes neemt daar. Dus nee, dat mag ik maar net. Maar hij weet je wel wat het brengt. Maar dat is dan, en nou ja, die derde is sluit de jong ouwe en dat is ik altijd feest. Dus dan
dan is het feest weer voorbij. Mooi man, ja, daar hebben we fijn hoop er al hoorn. Zoontje, 18, 19 en 20 juli, daar binnen we elkaar. Ja, maar het gaat normaal gaat het. Dus ik zou zeggen, keep je via het internet, want dan ben je altijd zeker dat je binnen. En oors kom op tiert. En dat geldt ook voor de snijs, want snijs kan ik druk worden. Dus ja, kom op tiert. Gewoon het hele weekend. Campingje, tentjes er weer bij. Ja, daarom mooi waar. Wat wil je nog meer? En bier is genoeg, dus wat wil je nog meer? Veenopfestival.nl. Everal, hè? Everal. Ja. Ben je met ons Sofie? Ja, zeker. Wij doen mij, maar dan moeten we naar de... Bleeks en Peebert, zei jij dat, hè? Jan, dankjewel, jongen. Welcome to the village hier. Die ben nou al bezig. Hoe zit dat bij je? Moet opbouwen en zo wat heen? Nee, we gaan je helemaal los. Ja, dan gaat Harry up en dan en dan teaser is die de hele tent er al. En dan ben je klaar. Maar dan vreet kan wel los. Goed, ik doe een rondje Friesland na je week. Kom even in Del. Ja. Zet de whisky maar klaar. Ja, nou, die zit wel klaar. Deal. Dankjewel, jongen. Oké, Hartstikke mooi. bedankt. Veenopfestival.frl. Meer informatie.